Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren, daar ben ik weer, de dagelijkse update. Tot nu toe zijn er op Curaçao 11 mensen positief getest op het virus die COVID-19 veroorzaakt, dus de SARS coronavirus 2. Eén, zoals u weet, is helaas overleden. Inmiddels zijn 3 mensen genezen verklaard. 2 mensen zijn nu opgenomen in het ziekenhuis. En de rest is thuis en die wordt thuis geïsoleerd gehouden en die worden door ons gemonitord op dagelijkse basis. Ik wil het even met u hebben over de maatregelen. Zoals u weet hebben we die maatregelen juist getroffen in toenemende mate om proberen zoveel als mogelijk het virus eerst uit te houden en ervoor te zorgen dat er geen lokale transmissie plaatsvindt. Dus tot nu toe hebben we individuele gevallen gehad. De meeste waren importgevallen, dus of ze zijn besmet in het buitenland of men heeft contact gehad met iemand van het buitenland die besmet was met COVID-19. Waarom is dat onderscheid zo belangrijk, import of lokaal? Want imported cases, dan weet je dat ze eruit zijn gekomen, die kun je dan isoleren, die kun je zoveel mogelijk proberen binnen te houden. Dat gaat nog wel, dat hebben we ook geprobeerd te doen al die tijd. Maar zodra er transmissie is in je bevolking, en je met elkaar omgaat, en je gaat vaker met elkaar om, en je gaat naar feestjes, de kans dat je dan gaat verspreiden, voordat wij zover zijn om te detecteren, die is veel groter. Vandaar dat wij weten, ook van alle modellen die we kunnen gebruiken, zodra er sprake is van lokale transmissie, dan gaan je aantallen sky high omhoog. En het zijn juist die aantallen die ertoe doen, want we hebben iets van 20 parate op de IC beademingsapparatuur. Maar zodra er veel mensen tegelijk ziek gaan worden, dan wordt dat aantal wel heel erg snel bereikt. Daar moeten we voor waken. Daar moeten we maatregelen treffen, zodat de capaciteiten in je gezondheidssysteem niet overbeladen worden of zelfs overschreden worden, want dan komen we in de problemen terecht. Vandaar die toenemende maatregelen, vandaar die quarantaine, vandaar die wat dan heet dat we mensen vragen om helemaal thuis te blijven. Dus niet alleen avondklok, maar gewoon verder afstanden. Want die maatregel, dat blijkt ook uit de literatuur. Wat is het meest effectief? Juist dit. Social distancing, dus fysieke afstand houden, minstens 2 meter. Quarantaine, je houden aan de regels van quarantaine. Vandaar deze oproep ook. Alsjeblieft, laten we allemaal onze rol spelen. Laten we ons houden aan die 2 meter afstand. Laten we ons houden aan de opgave van de overheid en de instructie. Blijf alsjeblieft thuis als het niet per se hoeft om eruit te gaan. Dus als je niet per se voor essentiële dingen naar buiten moet, blijf thuis. Ga nergens heen. Zo min mogelijk contact met anderen. Waarom is dat belangrijk? Want dat is de enige manier waarop wij er zorg voor kunnen dragen dat de virus zich niet verder verspreidt in de gemeenschap. Als hij zich verder verspreidt, dan hebben we heel snel een probleem. Dus we moeten allemaal, ik, u, wij allen, wij moeten allemaal ons houden aan die opdracht. Hou je afstand, minstens 2 meter. Blijf thuis als het niet nodig is om eruit te gaan. Doe dat alsjeblieft. Als we dat een paar weken volhouden, een paar weken vraag ik u. Deze zijn kritische weken. Als in deze weken wij het in toom kunnen houden, als we met afsluiting van onze grenzen door deze eerste 2 weken komen en de periode daarna, dus eigenlijk is het 2 tot 4 weken als ik eerlijk ben, dat is de kritische periode om te zeggen of we nou inderdaad in staat zijn om gewoon de boel weer terug te laten draaien intern, zoveel als mogelijk. Vandaar nogmaals deze oproep. Hou je aan de regels, blijf thuis, hou afstand. Wat betreft de huisartsenzorg, ook de huisartsen zijn bezig om die level van zorg weer op peil te brengen, zover als dat kan. Zij moeten ook beschermd worden. Dat betekent dat het verzoek is, als je koorts hebt, als je ziek hebt, met name respiratoire problemen, het probleem met je ademhalingssysteem, hoesten, niezen, ademhalingsproblemen. Ga dan niet naar de huisarts. Bel hem op. Verschijn niet voor zijn kantoor en begin te bellen als je daar bent. Bel hem op. Blijf thuis, ga daar niet heen. Overleg eerst, misschien kan hij je wel zien, maar dan gespatseerd een tijd. Heb geduld, want er zijn heel veel mensen die jouw huisarts bellen. Dus misschien neemt hij niet meteen op, maar hij zal het daarna wel doen. Heb geduld, zij zijn ook bezig.
De meeste van de huisartsen zijn wel degelijk bezig zorg te verlenen. Heb geduld, geef ze een kans, bel ze op, kom daar niet meteen zomaar heen. Wat betreft donoren, daar heb ik een andere aparte mededeling voor. Dat heb ik in de reguliere papiamentstalige persconferentie vergeten te zeggen. Maar er zijn gelukkig genoeg donoren op ons eiland. Mensen die bloed doneren, dat valt onder essentiële functies. Zij krijgen, als het goed is, ook een bericht of een e-mail of een app van de bloedbank dat zij mogen komen als zij opgeroepen worden om naar de bloedbank te gaan om bloed te doneren. Dat blijft natuurlijk van ontiegelijk belang voor ons dat dat doorgaat. Dus als je bloeddonor bent, jij mag de deur uit om jouw bloed te doneren bij de bloedbank. Ik denk dat ik het voor vandaag hierbij laat. Dank u wel.